Ja, het is ontspannend. En je zongen mij elkaar. En dan ik nog meer stemmig en dat vind ik heel prachtig. Nou ja, en als alle weken er even een jong heen. En dat die eigenlijk haast me niet eens de ontspanning toen ik liedje ben hier. Het koor. En dat hulde ik vast. Mijn man wil wel oppassen, dus geen probleem. Ja, het is gewoon vriendschap en familie eigenlijk al. Lief en leed delen met elkaar. Ja, zo is het wel. En we worden natuurlijk alle jaren een stukje ouder en dan had die wat en dan had die wat. Zo gaat het wel. Nou, we leven mij, mijn man. Ja. Het licht van de morgen. Nou, toen ik 16 jaar was, toen ben ik op dit koor gekomen. Ik ben nu 91. Zo? Ja. Ja? Ja. Dus je bent er al... Hoe lang ben je er al bij? Ja, ze zeggen 24 jaar, maar ik denk altijd mijn oud trek. Want ik heb dus zwanger geweest. En dan kwam je net meer als je botzwanger bent. Dan belang je thuis. En na je eerst een liedspot ging, die woon je echt goed verzorgen jongens. Dus dan gang je eerst ik net voor. Dus als ik alles nou uittrek en ik ben aan het uittrekken, dan denk ik kom net aan 24 dag. Maar ik vind, ze zeggen van wel, dat kleer. Op vruchtenbom bent, zie wij staan, gereed om naar Gods huis te gaan. Kom, ga en doe als wij. Ja, het is bij mij wel de versjes die ik echt naar mijn hartjongen ken. Dus dan een stukje met Latijnse woorden of Engelse woorden die ik net zo gauw begreep. Dan moet ze mij dat alleen goed uitlezen. Dus kan ik mijn hart er net in lezen. Nee. Dat is wel belangrijk. En dat vind ik heel belangrijk, ja. Ja. Dan breng je het ook echt. Ik speel hem even één keer bij voor. En niemand weet wat leven is. En de dirigent, wat is dat voor een jongeman? Ja, dat is, die vinden ben we zo blij mee. Ja? Ja, want hij had echt een prachtig geduld bij ons, dat vind ik fijn. En hij is altijd fleurig. Hij had nooit persoonlijke kritiek. Daar zwaar ik er wel voor dat hij dat net doet. En dat net hier zeer. Net hier. Hoe lang ben je hier nou dirigent? Oh, ik wil heel bang dat ze die vraag stellen zo, want eigenlijk weet ik dat net precies. Maar het is wel meer dan 10 hier. Ja? Ja. Ja. Dus, en wat voor groep is dit? Dit is eigenlijk vooral een dwarpskoor. Christelijke identiteit natuurlijk. Maar in de rin van de jaren hebben we projecten die en ben er steeds meer mensen verboeten wie een woord bika. Vrouw Rozema, 74 hier. Ja. Bij het koor. Ja. Ja. Ja, bij dit koor ik Ja. nog. Hè. Dat is iets heel wonderlijks, iets heel bijzonders. Maar wat is zij voor vrouw? Ja, dat is een mascotte van het koor, zo kan ze zeggen. Maar dat is, ja, ze is gewoon onmisbaar. Ze had een paar keer om me vregen. En dat is al een tijd, we hebben misschien een paar reliem. En ja, had ik net mijn jongen een keer, worst het alsjeblieft zeggen ze, want dan wil ik dat ze me eruit stuurt. Maar ik geloof er niks van dat ik dat ooit naar zeggen zou, want ze mag er gewoon bij blijven. Het is een hele warme vrouw, nog ontzettend kwik voor haar leeftijd. Ik ben er zo dankbaar voor, jongen. Doe maar, het wordt me jong. Het wordt me jong. Ik geloof en daarom. Ja. Het wordt me echt jong. En daar ben ik heel blij mee. En hoe lang word je nog trok hier? Dat weet ik net. Ik kan wel zeggen, nou ja, dat had ik nou alweer bij mezelf toch. Als het winter wordt, zit ik dan nog wel weer. Maar ja, het dan weer een koorlid is. Griet Meijs, maar die waren net 4 van jou. En ik neem die met mij rennen, dan kerst mij rieden. Want zo, ik ben wel net leid. Ik in donker in de auto riet, hè. Dat nou wel, hè. Maar in donker was ze dat net leid. We voelden het een beetje. Ja, je kan heel goed. Zullen we dat keer haken, hè? Dat snap jij wel natuurlijk. Mooi.